met alle persberichten uit Amerika zou je bijna vergeten dat een oorlogje in Oekraïne nog gaande is. Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik wil het gaan hebben over Oekraïne, want het is belangrijk. Er zijn een aantal dingen gaande. Eén is dat in het noorden, dus bij Kharkiv, Oekraïne de Russen aan het terugdrijven is. Dat is een goede zaak. Echter, het is nu ook zo dat de geheime dienst van Oekraïne stelt dat Rusland nieuwe eenheden aan het prepareren is om daar naartoe te gaan. Dus het is daar nog niet over. Dat is toch even van belang. Want eigenlijk zou Oekraïne die soldaten die daar zijn op andere plekken goed kunnen gebruiken. Dat weet Rusland ook. Dus Rusland wil voorkomen dat die soldaten elders heen gaan. Maar het is wel zo dat Rusland behoorlijk klop krijgt daar boven Kharkiv. De aanvallen die Rusland doet, en ze doen nog steeds aanvallen, hoe gek het ook klinkt. Terwijl ze teruggedrongen worden, doen ze nog steeds aanvallen. Maar dat kost ongelooflijk veel mensenlevens en materieel. En toch blijven de Russen dat doen. Het is puur om daar die soldaten van Oekraïne te binden. Want daardoor hebben de Russen in het oosten van Oekraïne iets meer ruimte. En kunnen ze daar nog steeds grondgebied winnen. Het is helaas niet anders voor Oekraïne. Dan de vraag: waarom is het Westen zo traag met het geven van toestemming om wapens te gebruiken in Rusland zelf, maar ook zo traag met het leveren van de juiste wapens? Nou, er zijn meerdere zaken. Eén is dat ze het niet hebben of nog niet af willen geven. Een ander punt is, het politiek gezien mag Oekraïne Rusland niet te snel verslaan. En de bedoeling lijkt te zijn dat Oekraïne Rusland letterlijk uitput, zodat Rusland op een gegeven moment zelf op gaat geven. En het lijkt zo te zijn, en ik moet benadrukken dat ik het ook niet weet, maar de schijn is er, dat het zo is dat dat beleid is. Het moet zo worden dat Rusland zelf stopt, want alle andere oplossingen die zouden ertoe leiden dat er dan wordt gezegd van ja, maar door het Westen hebben we verloren. Dat je zo'n iets krijgt. En op het moment dat het is dat Rusland zelf stopt, heb je de kans dat dus de Russen het laten zoals het was. En dat zeggen van ja, we stoppen ermee, wij willen vrede. En alleen dan kan het een bestendige vrede zijn. Zou je dus de Russen nu verslaan, dan heb je kans dat China ingrijpt. Van ja, dat mag niet. En aan de andere kant, als je Rusland echt zou verslaan, dan heb je kans dat Rusland het alleen maar gaat herbewapenen om het nog een keer te proberen. En dat willen ze voorkomen. Men denkt blijkbaar dat als Rusland het zelf opgeeft, dat het dan eigenlijk beter afloopt. En we hebben dat gezien in 1989. Toen gaven de Russen Afghanistan op en toen was het inderdaad over en uit. Ze hadden geen ambitie meer om in Afghanistan nog wat te gaan doen. Daarvan dacht Amerika van oké, dan gaan wij een poging wagen. Dat is een ander verhaal. Maar het is een strategie die zou kunnen werken. Betekent dus dat Oekraïne voldoende krijgt om Rusland uit te putten, maar onvoldoende om Rusland te verslaan en daadwerkelijk eigenmachtig uit Oekraïne te verdrijven. De Russen zullen zelf moeten vertrekken. Een vrijwillig vertrek. Ja, dat is ongelooflijk moeilijk en dat kan nog jaren duren. Dus ik ben niet blij met die strategie als dat daadwerkelijk de strategie is. En het lijkt er wel op dat dat zo is. Ja, vervelende zaak voor Oekraïne, want ja, dan weet je, dit gaat nog heel lang duren. Maar voor de lange termijn, als het daadwerkelijk klopt, zou dat dan toch wel weer goed zijn. Want ook Oekraïne wil dat als het afgelopen is met die oorlog, dat het ook echt afgelopen is met die oorlog. En dat Rusland niet nog een keer komt. Zou je nu een staakt het vuren overeenkomen, dan betekent het dat de Oekraïne een deel van haar land moet inleveren. En het betekent dat je vrijwel zeker weet dat over een paar jaar, als het Russische leger heropgebouwd is, het Russische leger het nog een keer gaat proberen. Dus dat moet je zien te voorkomen. Als Rusland vertrekt, dan is het uit heel Oekraïne. En het enige wat Oekraïne zal moeten doen, is toch proberen om dat met name op de Krim te richten. Want dat is uiteindelijk wat Rusland het liefste wil hebben. Dus als je ze dat afneemt, dan heb je kans dat ze Oost-Oekraïne ook wel gaan verlaten. Als Oekraïne in Oost-Oekraïne zou winnen,
dan heb je kans dat de Russen toch in de Krim blijven. Dus dat wil je niet hebben. Dus ik denk dat ze die nadruk op de Krim moeten leggen. Nog een laatste dingetje wat ik wil zeggen. Wat nu blijkt uit satellietbeelden is dat Rusland haar luchtafweer uit heel Rusland weghaalt om naar Oekraïne te verslepen. Betekent dat het Verre Oosten, dus bij China, er vrijwel geen luchtafweer meer is. Bij Finland vrijwel geen tot helemaal geen luchtafweer is. Alles wordt weggehaald om de Oekraïners van het lijf te houden. En het lukt ze nog steeds niet, want iedere dag worden er systemen uitgeschakeld. En nog steeds iedere dag zo'n 50 artilleriesystemen die er ook aan gaan. Dus die uitputting van Rusland, die is succesvol, die lukt. Alleen het duurt zo lang, want Rusland had een gigantisch groot leger. En in ieder geval ook gigantisch veel voorraden. En ja, je ziet dan nu dat dat dan toch wel een behoorlijke knauw krijgt. Maar ja, met zo'n groot leger duurt het gewoon ongelooflijk lang voordat er eindelijk een verschil is. Mogelijk dat 2025 er toch die kentering komt dat Oekraïne wat meer kan drukken. Want het verliezen van grondgebied is natuurlijk helemaal geen goede zaak voor Oekraïne. Dus dat moet zeker gestopt worden. Maar als dat in 2025 gaat gebeuren, ja, dan zal die druk op Rusland om de zaak te stoppen zal alleen maar toenemen. Vooralsnog ziet het er goed uit, maar ja, er is één ding waar Rusland geluk mee kan hebben. Dat is als Trump de verkiezingen gaat winnen. De aanslag op Trump, dan komen we toch uiteindelijk op dat gebied en dat onderwerp eruit. Die aanslag is gunstig voor Trump. Wat een mislukte aanslag is altijd goed voor iemand die daar het slachtoffer van is. En dat is de Calimero-factor, de zieligheidsfactor, die gaat dan gelden. Oh, dan ga ik er toch maar op stemmen. En dat betekent dat Trump mogelijk president gaat worden. Ja, en dat maakt toch wat uit voor het beleid van Amerika. Met alleen de hulp uit Europa wordt het wel een stukje moeilijker. Het kan nog steeds, laat duidelijk zijn. Hè? Dus het is niet zo dat het dan over is, maar het wordt wel heel veel moeilijker als Amerika afhaakt. Zou Trump president worden en haakt Amerika af, dan wordt de relatie tussen Europa en Amerika ook een heel andere. Dus ook dat is geen goede zaak voor de situatie van Europa. En ja, we zullen het moeten afwachten, maar ik vrees met grote vrezen nu. Terwijl een paar weken geleden voor het debat leek er geen vuiltje aan de lucht. En nu zie je een Biden die de weg kwijt is. Een Trump die ineens slachtoffer is geworden en daar dankbaar gebruik van maakt. En ja, dan wordt het toch wel een grotere kans dat Trump het gaat worden. Tenzij de Democraten alsnog met een mooi konijn uit de hoge hoed komen. Maar ik zie het nog niet gebeuren. Dus ik vind dat vrij eng. Daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!